We hebben hier vandaag veel mensen gehad met nieuwe singles, maar jij hebt iets anders nieuws, Edwin. Vertel, wat heb ik nieuw? Ja, nou weet je wat het is. Het gaat over mijn tanden hoogstwaarschijnlijk. Maar ik ben als de dood van de tandarts en ik had een heel slecht gebit. Dus ik ben daarmee aan de gang gegaan. En ik heb mijn goede vriend Gerrit Jolings even gebeld. Ik zeg, hoe doe jij dat nou? Toen zegt hij, ik heb een adresje in Blaricum en nou ja, daar zijn we nu mee aan de gang. Maar ja, wit is wit. Ja, maar jij bent ook iemand die zet wel veel op Facebook, hè? Want ook dat jij in die pijnbank lag, dat stond gewoon op Facebook. Ja, nou ja, waarom niet? Ik bedoel, ik zet op Facebook wat ik zo alle dagen meemaak. En dat zijn leuke dingen in de studio natuurlijk. Maar ook dit soort zaken bij de tandarts. En ja, de tandarts is inmiddels een goede vriend geworden. Dus ik schaam mij er niet voor om gewoon in de bank te gaan liggen en te zeggen van... Toe maar, ga je gang. En als we zijn naam noemen, wordt het voor jou nog goedkoper of heeft dat geen zin? Nee, het is ook geen... Hij zit in Blaricum, dus dan hoef ik niet uit te leggen. Het is geen goedkope tandarts, maar ja, het is wel een van de beste die er is. Dus ik denk, nou ja, dan maar in één keer goed. Eerst even kijken muzikaal. Wat ga je zelf binnenkort weer uitbrengen voor jezelf? Nou, ik ben nog steeds bezig met zelf plaatjes op te nemen. Maar ik ben zo ongelooflijk druk met allemaal producties waar ik mee aan de gang ben. Onder andere Ancora, 2 albums Wolter Kroes, Gino Graus, Belinda, André Hazes. Ja, het gaat maar door. En heel veel Belgen zijn we op het moment ook mee bezig. Romeo's, Willy Sommers. Dus ja, het laat allemaal een beetje op zich wachten. Aan de andere kant, ja, om weer een gouden plaat te hebben met André Hazes is natuurlijk geweldig. Dus, maar ik heb de tijd. Vooral Wolter Kroes doen we een heel speciaal project mee. Zijn we al 3 jaar mee aan de gang. En vergt heel veel tijd, heel veel denken en hoe gaan we dit aanpakken. Dus, maar ik geniet wel. We hebben heel veel. We hebben in de tussentijd de studio nog verbouwd. Dus we hebben gewoon heel veel te doen. En ja, daar focus ik me voorlopig even op.